Dit is het slavernijmonument van Den Haag. Het is nog niet onthuld, maar nu al heel veelzeggend. Hier komen heden en verleden samen. Maar kunnen we echt zeggen dat kolonialisme achter ons ligt? Ik ben Nichelle en dit is Verborgen Verhalen, de videoserie over het koloniale verleden van Den Haag. Dit monument is hier niet zomaar gekomen. Het is het resultaat van een lange strijd, gevoerd door mensen die wilden dat het verzet tegen kolonialisme en slavernij een echte plek kreeg in de stad. En dat verzet nam vele vormen aan. Denk maar aan Virginie de Mentricia. Dat is een tot slaaf gemaakte vrouw uit Aruba die trots rondliep in de gestolen kleding van een plantagehouder. Of aan Anton de Kom. Hem bespraken we in de vorige aflevering. In deze aflevering gaan we het hebben over de weg naar onafhankelijkheid voor Suriname en de Caribische eilanden. Dat ging zo. In de 20e eeuw gingen steeds meer mensen vragen stellen. De slavernij was afgeschaft, maar de uitbuiting ging gewoon door. Nederland bepaalde de regels en gebruikte lokale grondstoffen en materialen om hun eigen schatkist te vullen. Niet om de lokale samenleving te steunen. Zij wilden natuurlijk zelf beslissen over hun land, hun leven en hun toekomst, dus ze kwamen in actie. En met succes, want tijdens de Tweede Wereldoorlog beloofde koningin Wilhelmina, die tot die tijd trouwens stil was geweest, meer zelfstandigheid. Maar pas 12 jaar later kregen Suriname en de 6 Caribische eilanden kiesrecht en bestuurlijke macht. Dat is 70 jaar geleden. Mijn oma is ouder dan dat. Maar kiesrecht is natuurlijk niet hetzelfde als volledige onafhankelijkheid. Nederland bleef de controle houden, dus de strijd ging door. Gevoerd door mensen zoals Betico Cruz op Aruba, Jocelyn Clementia op Curaçao of Eddie Bruma in Suriname. En op 25 november 1975 werd Suriname een onafhankelijk land. Maar er bleef armoede, politieke instabiliteit en ongelijkheid, mede veroorzaakt door eeuwenlange Nederlandse bezetting. Maar voor de Caribische eilanden lag het nog wat ingewikkelder. Ze waren kleiner en economisch kwetsbaarder en waren tot één geheel samengevoegd, de Nederlandse Antillen, bestuurd vanuit Curaçao. Ja, het is lastig om je daarvan los te breken, snap je? Toch kreeg Aruba in 1986 een status aparte. Ze werden een zelfstandig land binnen het koninkrijk. Ze kregen hun eigen regering en munt, maar Nederland bleef toezicht houden op justitie en het geld. Het was de bedoeling dat deze stap zou leiden naar onafhankelijkheid, maar dat is niet gebeurd. Fast forward naar 2010, want toen werden de Nederlandse Antillen opgeheven. Curaçao en Sint Maarten werden zelfstandige landen en Saba, Sint Eustatius en Bonaire werden bijzondere gemeentes binnen het koninkrijk. Dus 6 eilanden, elk met geweld in bezit genomen door Nederland. We zijn 400 jaar verder en ze worden nog steeds bestuurd of gecontroleerd door hun bezetter. Is dat onafhankelijkheid? Laten we het hebben over Bonaire, Saba en Sint Eustatius. Samen vormen ze Caribisch Nederland. Wist je dat ze technisch gezien Nederlands grondgebied zijn? Het is toch bizar dat zij worden bestuurd door mensen uit Europees Nederland. Dat ze zich moeten houden aan wetten die in het Nederlands zijn geschreven, terwijl maar 16% van de Bonaireanen Nederlands als voertaal heeft en op Saba en Sint Eustatius zelfs minder dan 5% van de bevolking Nederlands spreekt. En die invloed van Nederland gaat ver. In 2018 heeft Nederland het volledige bestuur van Sint Eustatius ontslagen en vervangen door een regeringscommissaris die alles regelde, zonder inspraak van de bewoners. Deze gebieden hebben dus geen gelijke status als de gemeentes in Nederland. Het minimumloon is er lager, de prijzen zijn er hoog en de sociale voorzieningen zijn niet hetzelfde. Jongeren uit Saba, Sint Eustatius of Bonaire die een studie van 4 jaar willen doen in hun eigen gemeente, krijgen daar zo'n $8.300 aan studie voor. Dat is omgerekend zo'n €7.300. Terwijl Nederlandse studenten voor een soortgelijke studie maar liefst €15.000 aan studie krijgen. Het is dus niet zo vreemd dat mensen van de eilanden, uit Suriname en andere plekken die door Nederland werden uitgebuit hier naartoe komen. Want als jouw land structureel klein wordt gehouden, dan word je haast gedwongen om ergens anders iets op te bouwen. Wij zijn hier omdat Nederland daar was. Maar ook in Nederland heeft kolonialisme diepe sporen achtergelaten. Eeuwenlang bepaalden witte mannen wie er wat te zeggen had en wie ertoe deed. En die machtsverhouding is niet ineens verdwenen toen de kolonieën werden opgeheven. Die ongelijkheid bestaat nog. Denk maar aan stagediscriminatie. Heb jij een niet-Nederlands klinkende naam? Dan heb je minder kans op een stageplek. Of aan school, waar je wel leert over de Ruiter en Columbus, maar niet over Tula of Loke. Of natuurlijk aan het toeslagenschandaal, waar duizenden ouders, meestal met een migratieachtergrond, onterecht werden beschuldigd van fraude. Dit zijn allemaal voorbeelden van institutioneel racisme. Dat is een moeilijk woord, maar ik ga het je uitleggen. Oké, racisme, dat betekent gewoon dat mensen ongelijk behandeld worden op basis van hun afkomst, huidskleur of verondersteld ras.
En institutioneel racisme betekent dat racisme zit ingebouwd in de manier waarop onze samenleving werkt. En mensen zeggen heel vaak dat dit onbewust gebeurt. Maar dat maakt het niet minder schadelijk. En het gebeurde eeuwenlang wel bewust. Ook in Den Haag. Dit is het politieke centrum en dat was het toen ook al. Hier werd besloten wat er in de gekoloniseerde gebieden gebeurde. Maar waar onderdrukking is strijd. Ook na de onafhankelijkheid. Misschien denk je nu aan Jerry en Quincy, die in 2011 in Dordrecht tegen Zwarte Piet protesteerden. Of aan Gloria en Nancy, die wetenschappelijk onderzoek doen naar koloniale structuren. Of Mitchell en Jessica, die in de Black Archives in Amsterdam onze verhalen bewaren. Maar ook in Den Haag werd en wordt er gestreden. Door mensen als Mariam Markelo, Valika Smulders, Naomi Pieter en vele anderen. De nieuwe generatie staat op de schouders van hun voorgangers. Ze schrijven, organiseren, ze protesteren. Ze houden onze talen levend. Ze nemen ruimte in, bijvoorbeeld met een monument voor de slachtoffers van de transatlantische slavernij. Ja, en sommige mensen zeggen dat het een victim mentality is, een soort slachtofferrol om hierover te blijven praten. Het is zo lang geleden, toch? Maar kolonialisme is geen afgesloten hoofdstuk. Het leeft verder in onze steden, in onze wetten, in ons lijf. Het gaat ons allemaal aan, dus zwijgen is geen oplossing. En het benoemen van onrecht is geen slachtofferschap, maar kracht. Daarom is dit monument zo belangrijk. Het biedt erkenning, troost, trots. Het is een herinnering aan het verleden om in het heden te blijven vechten tegen de doorwerking van kolonialisme. Het is nu nog ingepakt, maar straks is het voor iedereen zichtbaar. Wat is er nodig, zodat we dit niet als eindpunt, maar als begin kunnen zien? Ik ben Nichelle en samen met Rudy, Gianni en Bakita maakte ik deze videoserie, omdat we geloven dat je deze verborgen verhalen van Den Haag moet weten. We hopen dat je de stad hierdoor net een beetje beter kent en dat je deze verhalen verder vertelt, zodat ze niet langer verborgen zijn. Met wie ga jij deze verhalen delen?